Jenny. Ik zie hier de leidsels, maar ik ben daar denk ik. Jenny. En Randje. Wil je er iedereen langen? Deze laten we lezen. Deze pakken we. Pak je zo. Wat doe je dus hier? Niet langen. Linker in. Hier terug. Want deze teugel gaat achter naar die taak. Dus die is weg. Dus je maakt nog een maar achter. Dus. We beginnen aan de andere kant van je. Ik weet net dat dit wel goed komt. Dat ik maar je man op stap ben. Hetzelfde verhaal, hè? Leuk Bouke? Dit is de eerste keer dat Bouke mooi gaat. Terug. Weer. Goed zo. Goed zo. Oh. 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 Ja. Oh. Jullie. Ja. Goed zo. Goed zo. Ja, dit is een mooie span. Mooi. De eerste is erop. Goed zo. Goed zo. Ja. Oh. Goed. Goed zo. Braaf, ja. Braaf. Ik word in het span. Dat ga je niet. Goed zo, Rijntje. Goed zo, maar stap, stap. Oh, even niet inhouden. Oh, goed, braaf. Mooi hè? Mooi stappen, want dan hoor je het helemaal. En dan weer de haak in gauw leggen. Goed, dit is een mooi draad. Goed zo, jongen. Braaf. Goed zo, braaf. Braaf. Goed zo, braaf. Goed zo. Grapje. Mooi. Mooi, mooi. Zonder drank, dat ken ik bouwen. Gewoon rustig? Ja, gewoon rustig. Ik kies je de links en rug. Ja, mooi. Ik weet het niet meer. Dus hier in het veld, hè? Mooi, hè? Nou, eigenlijk die ik verder, hè? Ja. Oh, er zit een betere stuur erachter. Nee. Nog. Goed zo. Ja, dat is hier voor is, hè? Maar, ja, nou weten we denk ik wel waar we komen. Maar kunnen je gewoon rustig op met me herinneren? Ja, rustig. Je bent wel hier. Voor het werk maar hier is om de tafel. IJslander.
Mooi beestje. Ja. Goed zo, braaf. Oh ja. Goed zo, kom. Kom, let op je jongens. Ja. Goed zo. Hoi. Hoi. Heerlijk niet? Ja. Ja. Klaar. Rap. Goed. Ja. April 2023. Echtpaar Harrius van der Meer. Met Rijntje, Paat en Ginny. Mooi. Oh. Bouke wil eigenlijk de blikjes er naar achteren. Dat is nog maar wel. Ik mag niet zoveel zeggen. Nee. Dan moet ik zoveel vertalen. Oh, You can say a lot, but then you have to speak English. Oh, my English is very good. Mijn, Zo snel, maar dat komt nog wel. Are we happy now? Very happy. For Genau. you all. Oh, geht zeer goed, ja. Cijfer, wat is dat? Ik alweer in het Engels. Super. Great. Maar reed voor Engels. Maar reed voor Engels. Nee. Op de 4. Ja, me too. My slechtste vak, my baddest, zo is dat, slechtste vak, was English. And Ryan also. Vijver was 5. Is dat, hoe is dat? A, B, C, D? Wat? D. We got a D on English. And you, Bouke? An A? Never went to school. You were so good. Dat is een perfecte man dan. Ja, wat een. Oh. Hoi, Hey! Greetje. Ja. Oh, Jemmik. Hoi. Oh, braaf. Dan gaan we starten weer eindje. Uitgewerkt. Oh, ja.
Rijntje en Ginny. Is dat ook leuk? Hé? Hier Rijntje. Goed zo. Herkent dat jij nog Rijntje? Hé, ook is een man minus. En Ginny gaat eruit. Die gaat in deze stal. Stal G. Stal me dan? En ik. Sally. Hey, maar Sally.